meid? Kijk, ze doen het op de Friese doorlopers. En kun je met Fries? Nee? Mag ik je wat Fries leren? Mag je niet maar even nice zeggen? Boeter! Doei! Boeter! En schaatsen, boeter! Bree en groene sies. Wat dat net zissen kan, is geen oprechte Fries. Nou, Jim. Boeter! Bree? Hou, ik moet wel horen. En groene sies. En groene sies. Waar dat net zissen kan, Maar dat net zien kan, is geen oprechte Fries. Fries. Zal ik je dan ook nu het Fries volkslied leren? Oké. Of zal ik dat maar niet doen? Wat zei ik eigenlijk net? Boter, brood en groene kaas. Nou, als je dat niet zeggen kan, dan ben je geen oprechte Fries. Ja, ik weet ook niet wat op staat, maar het is zo. Dus, wat is je vriendin? Die mag erachter. Moet wel een beetje op elkaar passen, hè? Ja. Nou, succes, hè? Dankjewel.